Op basis van de geïnventariseerde feiten, zoals weergegeven in de noten van bevindingen en de duiding daarvan, zie hoofdstuk 2, trekt de onderzoekscommissie in dit hoofdstuk enkele conclusies. De onderzoekscommissie is zich ervan bewust dat er bij het onderzoek naar de REC sprake is van een zeer complex dossier. Er is zowel sprake van een lange onderzoeksperiode als van een groot aantal en diverse betrokken actoren en thema's. Desondanks stelt de onderzoekscommissie vast dat de gekozen onderzoeksafbakening het mogelijk heeft gemaakt om de belangrijkste vragen voor wat betreft het aandeel van de gemeente Harlingen te beantwoorden. De feiten overziende stelt de onderzoekscommissie het volgende vast. De vestiging van de REC in Harlingen is consistent met het tot 2010 gevoerde beleid en de juridische kaders. Het bedrijf past immers binnen de destijds vigerende visie op de ontwikkeling van de industriehaven zoals vastgesteld in het structuurplan en het bestemmingsplan. A. Het is daarom niet verwonderlijk dat het college wilde meewerken aan de komst van de REC naar Harlingen. Ongeacht de attitude van het college jegens de REC was het college wettelijk gezien ook verplicht geweest de gevraagde bouwvergunning voor het hoofdgebouw en de schoorsteen te verlenen. B. Een meerderheid van de raad uit de periode 2006-2010 stond positief tegenover de komst van de REC naar Harlingen en steunde de handelswijze van het college. Punt 2. De discussie over de REC is lange tijd bemoeilijkt doordat in de beeldvorming, zowel bij de raad als bij de bevolking, de gemeente Harlingen een doorslaggevende besluitvormende rol is toegedicht. Dit is echter niet het geval. 3. Dat de gemeente Harlingen een grotere besluitvormende rol is toegedicht dan feitelijk het geval was, is in de ogen van de commissie mede het gevolg van het ontbreken van een heldere visie op de gemeentelijke vertegenwoordiging in verbonden partijen zoals gemeenschappelijke regelingen en privaatrechtelijke deelnemingen. Hierdoor kon onduidelijkheid ontstaan over de informatievoorziening aan de gemeenteraad en de vertegenwoordiging door het college als aandeelhouder. De onduidelijkheid is versterkt doordat de gemeenteraad geen zicht had op de leveringsafspraken zoals die in de statuten van afvalsturing NV zijn vastgelegd. Dat die statuten niet in het archief aanwezig zijn, is voor de commissie aanleiding om vraagtekens te plaatsen bij de wijze waarop de gemeente op dit moment haar juridische controle georganiseerd heeft. 4. Vooral de milieu- en volksgezondheidsaspecten van de REC zijn omstreden. De gemeente heeft de wettelijke taak zorg te dragen voor de volksgezondheid. De gemeenteraad heeft als volksvertegenwoordigend orgaan bovendien een taak in het bieden van een luisterend oor ten aanzien van zorgen over de volksgezondheid. Het reguleren van aspecten ten aanzien van de volksgezondheid loopt echter via de milieuvergunning, waarvoor niet de gemeente Harlingen, maar de provincie Friesland het toegevoegde gezag is. 5. De maatschappelijke onrust over de REC is mede te verklaren vanuit de ontevredenheid van bewoners over het lokale bestuur in algemene zin. De onderzoekscommissie betreurt het dat zich bij de besluitvorming en vestiging van de REC het volgende heeft voorgedaan. 6. De informatievoorziening aan de raad en discussie tussen raad en college over de komst van de REC naar Harlingen heeft deels buiten de openbaarheid plaatsgevonden. 7. Van de niet-openbare bijeenkomsten zijn geen verslagen gemaakt, zodat niet schriftelijk traceerbaar is wat de standpunten van de raadsfracties en individuele raadsleden zijn geweest. 8. Er heeft ook nadat er maatschappelijke onrust ontstond, geen expliciete discussie in de raad plaatsgevonden over de wenselijkheid van de komst van de REC. A. Het college heeft zich zeer formeel en terughoudend opgesteld. Zo heeft het college in voorkomende gevallen onvoldoende invulling gegeven aan zijn actieve informatieplicht. Deze opstelling was niet bevorderlijk voor het voeren van een discussie over de REC in de raad en heeft de mogelijkheden om als raad en college coöperatief samen te werken rondom maatschappelijke thema's onnodig beperkt. B. De raad heeft zich in de raadsperiode 2006-2010, mede door de formele opstelling van het college, gelet op de maatschappelijke onrust, onvoldoende opgesteld als behartiger van het algemeen belang. Dit was vanwege zijn eindverantwoordelijke rol als volksvertegenwoordiging wel gewenst.
Punt 9. Over het bestemmingsplan voor de industriehaven heeft weinig discussie plaatsgevonden. De ontstane onrust over de REC toont aan dat het van belang is om als raad zorgvuldig en bewust te besluiten over die zaken waar de raad wel over gaat. De advisering vanuit college en ambtelijke organisatie dient bovendien feitelijk juist en volledig te zijn, zodat de raad ook in staat wordt gesteld om op een juiste manier invulling te geven aan die taak. De suggestie aan de raad in 2008 dat het bestemmingsplan voor de industriehaven geen inhoudelijke wijziging bevatte, blijkt achteraf onjuist te zijn geweest. Punt 10. De gemeente is er niet in geslaagd om belangrijke tekortkomingen in de communicatie over de REC door de provincie en Omrin te voorkomen of te verhelpen. A. Provincie en Omrin hebben aanleiding gegeven voor zorg over de volksgezondheid door interpretatieruimte te laten ontstaan over de juistheid en volledigheid van meetgegevens, vooral waar deze betrekking hadden op de opstartfase en incidenten. B. De resultaten van de biomonitoring zijn nog niet gepubliceerd. Evenmin zijn de metingen door de provincie, zoals voorzien in het provinciale toezichtsplan, uitgevoerd en de resultaten daarvan gepubliceerd. C. De provincie heeft geen emissie- en dioxinemetingen uitgevoerd, terwijl geraadpleegde experts het wenselijker vinden om ook de emissie van potentieel schadelijke stoffen te meten om daadwerkelijk aan te tonen of de volksgezondheid geen risico loopt. D. De poging van de gemeente in een later stadium om via het REC-loket te bemiddelen in de informatiebehoeften van bewoners is niet effectief geweest, aangezien deze de zorg van bewoners niet heeft weggenomen. E. Bewoners hebben vaak aandacht gevraagd voor informatie die niet beschikbaar was of voor zaken waarvoor de gemeente geen verklaring kon geven. De gemeente heeft, mede vanwege afhankelijkheid van provincie en Omrin, ook in tweede instantie niet altijd in de informatiebehoeften kunnen voorzien. Hierdoor hebben bewoners effectief aandacht kunnen mobiliseren voor de vermeende negatieve aspecten van de REC. Punt F. Zonder een verbetering van de communicatie over gezondheidsaspecten is het onwaarschijnlijk dat de zorgen van bewoners definitief kunnen worden weggenomen. De onderzoekscommissie concludeert tenslotte het volgende. 11. De vestiging van de REC paste binnen het structuurplan en bestemmingsplan, is conform de voorgeschreven gemeentelijke procedures verlopen en daarmee formeel rechtmatig. 12. Op basis van de beschikbare emissiegegevens is er geen reden tot zorg voor de gezondheid van omwonenden. Dit laat onverlet dat kritische kanttekeningen te plaatsen zijn bij het feit dat niet alle gegevens beschikbaar zijn. Zie ook punt 10. 13. De verantwoordelijkheden op het gebied van volksgezondheid zijn in Nederland onvoldoende helder belicht. Het risico hiervan is dat de GGD in complexe situaties, bijvoorbeeld indien meerdere overheden zijn betrokken, onvoldoende systematisch en proactief optreedt. Doordat de gemeente Harlingen en de GGD Friesland geen expliciete afspraken hebben gemaakt over de betrokkenheid van de GGD, heeft dit risico zich ook in het dossier REC voorgedaan. Dank u wel voor uw aandacht.